Opnieuw een poging om de verdwijning van Herman Ploegstra op te lossen. Opvallend genoeg zijn de pijlen dit keer gericht op jongeren. De kans is groot dat jullie ouders hier in het verleden over hebben gehoord. Stel je voor dat jouw broer of zus al 14 jaar vermist is. Dat is toch verschrikkelijk? En verder in deze uitzending. De jongen wil spoortest voorkomen. En huurders staan op tegen huurverhoging. Goedenavond. Het is 14 jaar geleden dat Herman Ploegstra uit IJsendijke spoorloos verdween. De Peter R. de Vries Foundation hoopt met de campagne Case Not Closed nieuwe informatie binnen te krijgen om de zaak toch nog op te lossen. En bijzonder daarbij is dat ze zich richten op jongeren. Graag willen wij de jongere generatie vragen om hier samen met jullie ouders en vrienden over te praten. Vooral iedereen in de buurt van IJsendijke, Breskes, Spui en alle aangrenzende Zeeuwse en Belgische delen van Vlaanderen. De kans is groot dat jullie ouders hier in het verleden over hebben gehoord. Stel je voor dat jouw broer of zus al 14 jaar vermist is. Dat is toch verschrikkelijk? Deel alsjeblieft de tips die jullie horen. Ik praat erover verder met Mercy Kamermans. Ja, dat is opvallend hè, dat ze de jeugd om tips vraagt. Ja, aan de ene kant wel. Want de jongeren van nu waren destijds kleine kinderen. Aan de andere kant zit er wel echt een idee achter. Want de ouders van deze kinderen, ja, die misschien meer weten, maar dat nooit hebben durven te vertellen of dat niet wilden. Ja, ze hopen dat die toch in gesprek gaan met die kinderen. En dat die kinderen misschien wat meer lef hebben, wat opener zijn. En dat zij wel met die gouden tip komen. Ja, even een korte terugblik op 14 jaar geleden. Op 26 oktober 2010 verdwijnt de 35-jarige Herman Ploegstra. De kraanmachinist uit IJsendijke wordt voor het laatst gezien om 9:15 'avonds, als hij wegrijdt uit Breskens na een kickboxles. Als hij niet thuis komt, slaat zijn vrouw Sandra alarm. Tegen middernacht vindt een brandweervrijwilliger de auto van Herman in het buitengebied. De sleutel zit nog in het contact, de portemonnee en de brandweersemafoon van Herman liggen naast de auto. De politie zoekt de dagen daarna tevergeefs naar Herman. Later worden wel bloedsporen in de auto gevonden. Landelijke opsporingsprogramma's hebben direct aandacht voor de zaak, maar de gouden tip komt niet binnen. Een jaar later, in 2011, verdiept Peter R. de Vries zich in de zaak. En in 2018 wordt de onopgeloste zaak heropend. Met zelfs publieke bijeenkomsten en een emotionele oproep van broer Jan Ploegstra. Het is moeilijk, maar ik hoop echt dat er antwoorden komen. Iedereen die wat weet, graag meldt het. Tot op de dag van vandaag is er geen enkel spoor van Herman Ploegstra gevonden. Ja, is er ooit iets van een mogelijk motief naar voren gekomen? Want er werd toen ook gezegd dat hij bedreigd werd. Ja, er zijn eigenlijk wel verschillende scenario's onderzocht. De eerste is, het is zo dat Herman meerdere affaires had met vrouwen. Dus het zou iets in de relationele sfeer kunnen zijn geweest. Het tweede is dat hij ruzie had met zijn schoonvader. Ook dat scenario is onderzocht. En ten derde, ja, hij zou misschien iets te veel geweten hebben van bepaalde loesje zaken. En waardoor hij dus uit de weg moest worden geruimd. Hij werd ook bedreigd voordat hij vermist werd. Zo werd er een kogel gevonden onder zijn ruitenwisser. Zijn banden werden lek gestoken en hij kreeg 's nachts dreigende telefoontjes. Maar ja, onderzoek naar al die scenario's heeft nooit iets opgeleverd. Nee, en wat denk jij nu, 14 jaar na dato, na al die eerdere onderzoeken, gaat het nu iets opleveren? Nou, dat kun je je inderdaad wel afvragen. Aan de andere kant, er hoeft maar één persoon te zijn die misschien al langer iets weet, die nu toch denkt, ja, ik moet gewoon dit vertellen om de familie te helpen. En het is ook echt zo dat zowel de politie als de familie ervan overtuigd is dat er mensen zijn die meer weten. Wacht het af, dankjewel. Commissaris van de Koning Hugo de Jonge heeft een brief aan de staatssecretaris van Openbaar Vervoer gestuurd met de vraag of er echt geen andere mogelijkheid is dan de landelijke spoorproef uit te voeren in Zeeland. Door die test van het nieuwe spoorbeveiligingssysteem rijden er maandenlang geen of weinig treinen tussen Goes en Vlissingen. De Jonge vraagt ook om de pijn te verzachten mocht het toch doorgaan in Zeeland, door de proefperiode te verkorten of in te plannen op een moment dat er minder studenten reizen. Geen feestelijke opening van het kreeftenseizoen volgend jaar. Er valt niets te vieren.
Het gaat namelijk slecht met de kreeft in de Oosterschelde. Er is het afgelopen seizoen maar 10 tot 15% gevangen van wat er normaal gevangen wordt. De situatie is zelfs zo ernstig dat sommige kreeftenvissers voor komend seizoen maar een andere baan aan het zoeken zijn. Eva van 11 uit Middelburg heeft een opvang voor knaagdieren. En nu, tijdens de herfstvakantie, zit die vol. Naast haar 2 eigen konijnen zorgt ze ook voor 5 logeerkonijnen. En er komt heel wat bij kijken. Filmpjes maken voor de baasjes, voeren, de hokken verschonen en hooi en water checken. Nu zitten er dus alleen konijnen in de opvang, maar ook andere dieren zijn welkom. Hamsters, cavia's, ratten, muizen, gewoon alles wat een knaagdier is. Zijn er ook dieren die absoluut niet welkom zijn? Een vogelspin, omdat ze haren hebben en ze zijn eng. Knaagdieren zijn ook wel iets leuker om mee te knuffelen dan vogelspinnen. Sport en spel vandaag in Oostburg voor de jeugd. De gemeente Sluis organiseerde Kom van die bank af 2.0. Om te kijken wat speelt onder de jongeren, waar ze behoefte aan hebben, om waar ze van de bank afkomen. En dus in gesprek te gaan met de jongeren en de informatie op te halen. Meer bouwactiviteiten. Ja, want kun je niet bij de bezig. Jij hebt normaal denk ik niet zoveel met de gemeente te maken. Nee, dat eigenlijk niet, nee. Zijn er dingen die jij mist in de gemeente Sluis? Nee, eigenlijk niet. Ik zou wel een beetje meer activiteiten willen voor de kinderen. Dat ze niet de hele tijd bezig zijn binnen. Je verveelt je niet? Nee, ik kan elke dag buiten spelen tenzij dat regent. De doelgroep was 10 tot 27 jaar, maar het waren vooral kinderen en de wat jongere tieners die van die bank afkwamen. Het schoot veel huurders in het verkeerde keelgat, de forse huurstijging dit jaar. Wanneer je in Zeeland een woning huurt van een woningcorporatie, betaal je ruim 5% meer huur dan vorig jaar. De 5 Zeeuwse huurdersverenigingen gaan nu de krachten bundelen en hopen daardoor meer invloed uit te oefenen. Vanwege de huurverhoging afgelopen jaar zijn we toch eens met elkaar contact gaan zoeken van goh, hoe gaan jullie er nou mee om? Hebben wij ook ervaringen met elkaar uitgedeeld. Daarbij komen ook natuurlijk grotere sociale vraagstukken. Er komt nog veel meer op ons af. Nu komt er weer een huurverhoging aan. Je krijgt nog een heel plan wat er nog gemaakt moet worden, een sociaal plan. Dat kan je allemaal niet zelf. Ik denk dat je daar toch de samenwerking met elkaar op moet zoeken. De Zeeuwse wooncorporaties vinden het een positieve ontwikkeling dat de huurdersverenigingen hun krachten hebben gebundeld. Want samen sta je letterlijk sterk en kan je ook wat meer zeggingskracht hebben. Daardoor kunnen wij ook het goede gesprek met hun aangaan om uit te leggen waarom wij de keuzes maken die we maken daarin. Wooncorporaties krijgen namelijk ieder jaar van de overheid te horen met hoeveel procent ze de huur van hun woningen mogen verhogen. Dit jaar was dat dus bijna 5,5%. In praktijk stijgen de huren in Zeeland meestal iets minder dan in de rest van het land. Maar ook hier kregen huurders te maken met de grootste prijsstijging in 10 jaar tijd. Karel begrijpt dan ook dat de huurdersverenigingen niet blij zijn. Maar volgens hem was deze huurverhoging onvermijdelijk. Dat heeft te maken met afspraken die we landelijk hebben gemaakt met elkaar om te zorgen dat de verduurzamingopgave en de nieuwbouwopgave gerealiseerd kunnen worden. Hadden we dit gekoppeld aan de loonstijgingen van afgelopen jaar en die waren substantieel. Volgens Van Rijswijk worden hierdoor vooral de huurders met de laagste inkomens hard geraakt. En hij maakt zich dan ook grote zorgen. Het is niet alleen de huurverhoging, het is natuurlijk alsomvattend. Het zijn de verzekeringen, de zorg, de boodschappen. Het is alles bij elkaar wat omhoog gaat. Ik denk dat er vanuit de Rijksoverheid toch eens goed gekeken moet gaan worden hoe ze dat gaan aanpakken. Zodat er meer geld overblijft tot het bedienen van de mensen. Mensen zijn niet in cijfers uit te drukken. Ik denk dat het maatwerk is. De wooncorporaties houden rekening met huurders die moeite hebben om hun huur te betalen en zorgen voor een passende oplossing. Als woningcorporatie zijn we daar uiteraard voor, want betaalbaarheid is een heel belangrijk aspect bij ons. En dan kan men komen, hebben we bijvoorbeeld een budgetcoach, kunnen gesprekken worden gevoerd. We kunnen nadenken over een betalingsregeling. Dus het individuele gesprek daarin is heel erg van belang. En dat geven we ook elk jaar ook echt wel aan bij de huurstijging. Mocht het niet lukken, ga niet zelf lopen uitvogelen, maar kom naar ons toe. In de studio collega Anke Tanjatu. Ja, Anke, die directeur van Clavis, die legt ook uit dat de opdracht voor nieuwbouw ermee te maken heeft. Dat is die Zeeuwse woondeal, hè? Ja, dat is die woondeal. En die wooncoöperatie, die moeten dus voor 2030 10.000 nieuwe woningen bouwen in Zeeland. Waarvan 7.000 sociale huurwoningen. Nou, dat is natuurlijk een enorme investering.
En dat moeten die wooncoöperatie dus uit eigen kas betalen. Dat is part of the deal, zou ik maar zeggen. Ja. Is er nou ook al zicht op volgend jaar? Ja, die wooncoöperaties zeggen dat de huurprijzen volgend jaar tot 6% ook weer omhoog gaan. Ze vinden dat zelf ook heel veel en ze gaan echt wel kritisch kijken. Maar ja, ze willen ook niet dat de huurders schade lijden. Maar het is allemaal nog maar met potlood ingevuld. Hè? Dus eigenlijk is er nog niks definitief. Nee, maar die inmiddels samenwerkende huurverenigingen, kunnen die hier nog iets tegen doen, iets aandoen? Nou, die zullen waarschijnlijk wel met z'n allen de barricades opgaan om die huurverhogingen tegen te houden. Het laatste woord, Mirjam, is hier nog niet over gezegd. Dan vragen we je gewoon nog een keer. Dank je wel. Na alle regen van gisteren was het vandaag helemaal zo slecht niet. Het was droog en vrij zonnig en het werd een graad of 16, dus best aangenaam. Morgen en overmorgen meer van hetzelfde. Vrijdag komt er meer bewolking en ook kans op regen. En Jules weet er uiteraard nog veel meer van. Dat zie je zometeen. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.